Vandaag een antwoord op de vraag van Tom. Tom volgt al een tijdje een sterk in koolhydraten beperkt dieet. En Tom valt tot nu toe heel goed af. Tom verliest tot nu toe elke week meer dan een kilo. Alleen, afgelopen week was dat heel wat minder. Tom verloor afgelopen week opeens veel minder dan ruim een kilo. Hij verloor maar een paar ons. Tom heeft afgelopen week elke dag een paar suikervrije dropjes gegeten. Dat was het enige verschil ten opzichte van de eerdere weken. Dus vraagt Tom zich af of zijn sterk verminderde gewichtsverlies van afgelopen week te maken heeft met het dagelijks eten van die paar suikervrije dropjes. Terwijl die geen suiker, maar zoetstoffen in plaats van suiker bezitten. Dat zou de enige verklaring kunnen zijn namelijk, maar Tom vraagt zich af of dat dan ook de verklaring is voor zijn sterk verminderde gewichtsverlies en hoe dat kan. Want hij heeft bewust gekozen voor suikervrije dropjes en hij heeft er ook maar een paar gegeten per dag. Dus de vraag van Tom is, kan het zijn dat mijn sterk verminderde gewichtsverlies te maken heeft met het eten van een paar suikervrije dropjes elke dag? Nou, Tom, gewichtsverlies is het gevolg van een lagere calorieinname ten opzichte van het verbruik in je lijf. Op het moment dat jij in een bepaalde week, zoals bij jou afgelopen week, opeens veel minder gewicht verliest ten opzichte van eerdere weken, dan kan dat komen omdat jij in die week opeens veel meer calorieën heb binnengekregen. Maar ja, suikervrije dropjes, een paar per dag, die leveren niet zo heel veel meer calorieën. Ten opzichte van weken waarin je die dropjes niet hebt gegeten. Maar kan ook te maken hebben met een veel lager verbruik in je lijf. Ten opzichte van de eerdere weken. En daar lijkt het dus meer op. Hè? Want die dropjes hebben niet veel calorieën extra gegeven ten opzichte van eerdere weken. Dus vermoedelijk was het verbruik in jouw lijf afgelopen week veel lager ten opzichte van de eerdere weken. Dan moeten we het dus gaan hebben over wanneer is het verbruik van brandstoffen, het verbruik van calorieleverende voedingsstoffen in je lijf, wanneer is dat laag? Alle stofwisselingsprocessen in je lijf, die vinden plaats in je weefsels en de cellen al daar. En er zijn meerdere soorten stofwisselingsprocessen, katabole processen en anabole processen. Al deze stofwisselingsprocessen in jouw lijf, dus in jouw weefsels en cellen, betreffen enzymatische processen. Dat betekent dat deze mogelijk gemaakt worden, gecatalyseerd worden, versneld worden met behulp van de enzymen, dat zijn eiwitten, die gevestigd zitten in jouw weefsels en cellen. Wanneer de werking van enzymen in jouw weefsels en cellen slecht is, dus die eiwitten die daar gevestigd zitten, dan zal de uitvoering van de processen al daar ook slecht zijn, want het zijn dus allemaal enzymatische processen. En het verbruik van brandstof, het verbruik van calorieleverende voedingsstoffen, dat is een katabool proces, is ook een enzymatisch proces. Dus wanneer de werking van enzymen, die eiwitten die gevestigd zitten in je weefsels en cellen, slecht is, dan zal ook het verbruik in je lijf erg laag zijn. Kennelijk was de werking van enzymen in jouw lijf afgelopen week veel slechter ten opzichte van de eerdere weken. En was het verbruik in jouw lijf daardoor veel lager en viel jij daardoor veel minder af. Want die paar suikervrije dropjes elke dag, die leverden niet heel veel meer calorieën. Maar je gewichtsverlies was wel veel minder. Oké, dus we moeten het gaan hebben over de werking van enzymen. Enzymen kunnen enkel goed werken in een milieu die optimaal, dat wil zeggen, licht basis is. Enzymen kunnen ook enkel werken in een milieu waar voldoende co-enzymen en cofactoren aanwezig zijn. Dus, op het moment dat jouw weefsels uit
uitgeput raken van vocht en daardoor de zuurtegraad in jouw weefsels niet optimaal is, maar te hoog is, dan zullen de enzymen in jouw weefsels slecht werken, zal het verbruik in je lijf laag zijn. En ook wanneer je weefsels uitgeput raken van vitamines en mineralen die dienst doen als coenzymen en cofactoren, dan zal de werking van enzymen in jouw weefsels slecht zijn, zal het verbruik in jouw lijf laag zijn. Laten we het eens gaan hebben over de invloed van de consumptie van suikervrije dropjes op het vochtgehalte in je weefsels en daardoor de zuurtegraad in je weefsels en de aanwezigheid van coenzymen en cofactoren, vitamines en mineralen die dienst doen als coenzymen en cofactoren in jouw weefsels. Wanneer jij dagelijks een paar suikervrije dropjes eet, dan eet jij dagelijks voedingsmiddelen met daarin onverteerbare voedingsstoffen, onverteerbare koolhydraten in aanwezig. Suikervrije dropjes staan namelijk bol van de zoetstoffen. En zoetstoffen zijn onverteerbare voedingsstoffen, onverteerbare koolhydraten. Elke keer wanneer jij een voedingsmiddel eet met onverteerbare koolhydraten erin aanwezig in geconcentreerde vorm, zoals jij doet wanneer je een paar suikervrije dropjes eet, dan belanden er onverteerbare voedingsstoffen in jouw spijsverteringskanaal en uiteindelijk in jouw darmen, want die worden dus niet verteerd. Die belanden in onverteerde toestand in jouw darmen. Wat is het gevolg van onverteerbare voedingsstoffen, onverteerbare koolhydraten volop, want het zijn geconcentreerde voedingsmiddelen, die dropjes, wanneer die in jouw darmen belanden, wat is de consequentie daarvan? Vochtretentie, het vasthouden van vocht in jouw darmen. Wat gebeurt er op het moment dat er volop vocht vastgehouden wordt in jouw darmen, nadat jij iets hebt gegeten met vele geconcentreerde, onverteerbare voedingsstoffen, onverteerbare koolhydraten erin aanwezig? Ja, wanneer er vocht vastgehouden wordt in je darmen, dan vindt er in de tijd dat vocht vastgehouden wordt in je darmen, en dat is nog een hele poos nadat jij die suikervrije dropjes hebt gegeten, een slechte opname van vocht in je darmwand, je bloed en je lichaamsweefsels plaats. En ook een slechte opname van alle wateroplosbare voedingsstoffen in je darmwand, in je bloed, in je lichaamsweefsels. Waaronder wateroplosbare vitamines en mineralen die dienst doen als coenzymen en cofactoren. Dat betekent dat elke keer wanneer er onverteerbare voedingsstoffen, onverteerbare koolhydraten in jouw darmen belanden, dus elke keer nadat jij iets wat bol staat van zoetstof hebt gegeten, zoals die dropjes, en het gevolg daarvan vochtretentie in je darmen is, je lichaamsweefsels uitgeput raken van vocht. Je lichaamsweefsels uitgeput raken van wateroplosbare voedingsstoffen, waaronder wateroplosbare vitamines en mineralen die dienst doen als coenzymen en cofactoren. De zuurtegraad in jouw weefsels zal stijgen, want ja, als jouw weefsels uitgeput raken van vocht, dan kunnen de afvalstoffen, stoffen met zuurtegraad verhogende eigenschappen in jouw weefsels niet verdund en afgevoerd worden. Ja, dan zal de zuurtegraad in je weefsels stijgen. En wat begreep je net? Het verbruik in je lijf zal laag zijn wanneer de enzymen in jouw weefsels, dat zijn eiwitten die in je weefsels gevestigd zitten, niet goed kunnen werken. Die zullen niet goed werken, heb je net begrepen, wanneer de zuurtegraad in jouw weefsels niet optimaal, niet lichtbasis is, verhoogd is geraakt. En die zullen niet goed werken wanneer er tekorten heersen in coenzymen en cofactoren, waaronder vitamines en mineralen die dienst doen als coenzymen en cofactoren. Hiervan raken jouw weefsels uitgeput elke keer wanneer er iets in jouw darmen aanwezig is, wat vochtretentie in je darmen teweeg doet brengen. En dat was afgelopen week bij jou het geval, Tom, want je hebt
afgelopen week, in tegenstelling tot de eerdere weken, heb jij dagelijks een paar suikervrije dropjes. Dus voedingsmiddelen met daarin vele onverteerbare koolhydraten gegeten. Dus, als antwoord op je vraag of je sterk verminderde gewichtsverlies te maken kan hebben met het feit dat je afgelopen week, in tegenstelling tot de eerdere weken, dagelijks een paar suikervrije dropjes hebt gegeten. Ja, want wanneer jij dagelijks een paar dropjes eet, dus voedingsmiddelen eet met daarin onverteerbare koolhydraten in aanwezig, dan heb jij dagelijks vochtretentie in je darmen veroorzaakt, wat je in de eerdere weken niet had gedaan. En wanneer er dagelijks vochtretentie heerst in jouw darmen, zal er dagelijks uitputting van vocht en uitputting van vitamines en mineralen, waaronder varianten die diensten als coenzymen en cofactoren plaatsvinden in jouw lichaamsweefsels, zal het verbruik in jouw lichaamsweefsels veel lager zijn ten opzichte van eerdere weken waar er minder tot niet vochtretentie heerste in jouw darmen. Dat als antwoord op je vraag.